Dit wie het tijdelijk onderkom van de verkeersleiders van Rijkswettersteed. Een jaar lang gaan ze hier werkje matten. We zijn nu wel een beetje beperkt, maar we hebben ons werk hier al die tijd goed kunnen doen en ook wel redelijk naar tevredenheid. Wat mis je hier wat je op het toer wil gaan? Het aanzicht van boven. Normaal kijken we een beetje op de scheepvaart en nu kijken we er tegenaan. En dat zien we straks weer, hebben we een totaal overzicht wat we nu een beetje missen. De systemen binnen alle keer onpast een update. De Waadzee is nou een stuk veiliger. Ja, want we hebben het VTS-systeem geüpgrade. Dat betekent dat wij nu van 2 sensoren informatie afhalen, van Ameland en van de sensor die hier op Schiermonnikoog staat. En hiermee hebben we een betere dekking op dat gedeelte van de Waddenzee waarvoor men de verkeersbegeleiding uitvoert. Ja, en ook een beter zicht, dus al met al een geslaagde operatie. Al met al een zeer geslaagde operatie. Om het middagsuren heen hadden verhuizers kwartier het laatste gwad oer te brengen. De verkeersleidingspost op Schiermonnikoog is dan een aantal uren net bereikbaar. Alle schepen, dit is verkeerspost Schiermonnikoog. Sectorlicht, vuurtoren Schiermonnikoog tijdelijk gedoofd. Dit is verkeerspost Schiermonnikoog uit. Na 2 uren werk draaien alle systemen weer. En had de vuurtoer van Skier weer een bemanning. Het veldwerk is weer helemaal op zijn plek. En, we hopen dat we het zo nog allemaal weer de mensen wat beter kunnen te bedienen. En we hebben weer zicht op alle veranderingen op het water. Ja, het is rustig in nou. Het is rustig door de weekse dag. Straks komt de recreatievaart weer los en de andere beroepsvaart. Dus straks wordt het weer drukker en we zijn mooi op tijd klaar met de verbouwing.